Hoi, welkom bij Stierka met vandaag uitleg over de stofafzuiging voor de Haakse slijper. Dit product is door jullie de afgelopen week het meest bekeken op stierka.nl. Ik ga vandaag uitleggen hoe je deze installeert. Eerst zet je het zaagblad erop. Deze draai je vast met de moer. Zet deze goed vast met de sleutel bijgeleverd bij de machine. Zorg er goed voor dat de haakjes goed tegen het kapje aan zitten van de machine. Draai de vleugelmoertjes goed vast, zodat het kapje niet meer loskomt. Stofzuiger erop en aan de slag.